Myron, goedemorgen. Goedemorgen. We staan hier in de vroegte op het ATC, hè? In alle vroegte. Het is een uur of 7:45. Maar met mooi nieuws, want we hebben altijd een doelpunt van de maandverkiezing van januari. Nou, daar werd een aantal keer gescoord. En jouw doelpunt tegen VVV Venlo is verkozen tot mooiste goal van januari door de mensen thuis. Dus niet door ons, maar door de mensen thuis. Het is gestemd, dus ik mag je deze award geven. Dank je wel, dank je wel. Ja, hoe voelt dat? Ja, super trots natuurlijk. En blij dat mijn eerste doelpunt gelijk zo beloond wordt. Ja. Mooi, ja. Kan je hem nog eens omschrijven? Weet je nog hoe die ging? Ja, ik kreeg een diepe bal van Louis Schouten. En ik ging naar binnen met de actie. Toen een soort schijntrap en toen lag hij in de verre hoek. Gelukkig. Ja, hij zat er goed in, hè? Ja, ja, zeker. Ja, er zaten namelijk ook nog wat andere doelpuntjes tussen. Waar je tegen op moest nemen. Pavlidis tegen FC Twente. Verre hoek bijvoorbeeld. Mm-hmm. Daar heb je het allemaal van gewonnen. Dat is wel bijzonder. Ja, zeker. Dat is een mooi moment, ja. Ja. En als je nog even teruggaat naar die wedstrijd, want ja, je maakte toen je basisdebuut voor Jong. Hè? Ja. Hoe was dat allemaal? Ja, zeker. Is beloning eigenlijk op wat ik heb laten zien en dat het zo lang geduurd heeft. Maar ik ben blij dat het zo is afgelopen in ieder geval. Ja, want je zegt dat het even lang geduurd en dan bedoel je natuurlijk dat je vorig jaar je debuut maakte eigenlijk al. Ja. Maar dan inviel voor Jong en dat dan een jaar later dat je nu dan je basisdebuut maakt. Ja, klopt, klopt. Ja, ja. En hoe heb je verder het gevoel dat je er dan nu in zit? Heb je het gevoel dat je daar dan nu meer tegenaan neigt? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het laatste tijd weer heel goed gaat. En dat ik gewoon geduld moet hebben op nog meer speelminuten. Ja, maar dan krijg je natuurlijk ook hulp bij met de mensen ja, zeker, die helpen van hey, hoe kan je dat... Ja. En wat is dan je doel voor de komende maanden? Het doel is gewoon zoveel mogelijk potjes in de keukenkampioendivisie te spelen. En dan zo snel mogelijk naar het grote werk gaan. Ja, precies. Het grote werk AZ1. Ja, AZ1. Dat zou mooi zijn. En nog meer van dit soort doelpuntjes maken. Ik hoop het. Ja, yes. Dat zou mooi zijn. Wil je nog mensen bedanken? Ja, iedereen die gestemd heeft. En, mooi dat ik deze mocht winnen. Ja, en een van die mensen die krijgt jouw wedstrijdshirt. Ook nog eens leuk. Oké. Ja, dus die hangt dan ergens in een huiskamer boven een bank, denk ik, of boven een bed. Ik hoop het, zou mooi zijn. Ja, maakt dat nog uit waar die hangt? Nee, niet per se. Nee? Nee. Top, geniet ervan. Dank je wel.